Hare Krishna. Ik ben helemaal weg van mijn mooie pekdolls. Shri Shri Krishna Balaram ki Jaya. Wat ik eigenlijk vandaag met jullie wil delen, is mijn blijdschap met betrekking tot mijn nieuwe aanwinst, Srimad Bhagavatam. Ik ben enorm blij natuurlijk en dankbaar. En ik voel me zo gezegend dat ik dit eindelijk in huis mag hebben. En ik ben er zeker van dat ik heel veel kennis eruit kan halen en meer liefde voor Sri Krishna ga mogen ervaren. Ik ben Anandji Das Prabhu heel dankbaar voor zijn bijdrage hierin. Dank u wel, Prabhu. En ik hoop dat meer mensen dit ook mogen ervaren. Hare Krishna en nogmaals bedankt, Prabhu. Haribol.